Jezus, wat een rit voor een wijntje. 1,5 uur in die bus gezeten. Ik neem lekker water. Ik hoef helemaal geen wijn. Ze zoeken het maar uit allemaal. Weet je, dan moet je met een cursus met die jongelui naar een wijnding. Het is die trouwens ook bloedheet. Waarom doe ik mijn jas aan? Nee hoor, ik neem lekker een watertje zo meteen. Laten we maar aan de wijn. Papa die spuugt het echt niet uit, hoor. Die vindt het zonde van het geld ook. Hello everybody, welcome to Alagna Wines. My name is Antonio Alagna. You can follow me. Leuke stoeltjes met tafeltjes. Ik heb al hoofdpijn, dus dat wordt waarschijnlijk een gevaarlijke middag. I try to be as short as possible. So as you go with the wine tasting and with the eating, of course, I give you more information as you ask. Okay, so it is way it doesn't get too long. Let's do the glasses. Zo. Ja. We hebben maar één spuugdingetje, dat is niet erg. Nee, dat is prima, joh. Dat spuugdingetje, dat zetten we wel bij jou zo. Ik ga beginnen met de masala. Straks in Kerst met de familie Meiland. Oh! Ik kan er niet meer tegen, die man. Mooi. Ja, Groot. heel groot. Voor zo'n klein plein. Goeie klop. Tot zo! Welkom terug. De familie is op Sicilië om de wereldberoemde Marsala-wijn te proeven. Een cultureel uitstapje waarbij ongelimiteerd gedronken mag worden. En daar worden de Meilandjes blij van. Nou, begint het nou al? Hello, what is your name? Wat gaan we allemaal doen? Leg het dan even uit. Media. Nou, we gaan... Media. Zie je het? Maria. Oh, Maria. Jongens. Proost. Nou, Wat een goede dunne glazen. Dat hebben ze net al verteld. Neus eerst erin en dan walsen. Weer een purkje dan. Ik kan er bijna nog. Oh jezus, hoor ik al. Ja, want spuugbakken weg. Oh, meid, wat lekker. Dat is wat zonde om terug te spuren. Ik wil 3 doosjes laten opsturen, want het staat enig bij mijn nieuwe keuken. Heb je hem op? Ik heb hem al op. Ja, ik zei natuurlijk een half uur geleden, ik neem alleen maar water. Geen Maar ja, ruggengraat. oh, ik hoor net van die vrouw, ik heb geen ruggengraat. Nou, dus zo zijn er wel meer in de familie die dat niet hebben. Ja. Nemen jullie ook zo'n bal? Ik ben zo Ja. benieuwd. Neem jij even een hapje, hè? Kijk hoe die eruit ziet. Zometeen. Nou, Domme. jij laat alles alweer vallen op de grond. Ja. Pak zelf zo'n bal. Oh, Yes, of course. het is self-service. Because tasting 12, I don't want to force you to taste. Moet je kijken wat een mooie fles het is. Past helemaal bij mijn nieuwe keuken. Oh, wat een nice color. Kijk eens. Kijk zijn color. Alexandra zei die op een gegeven moment. Dit is die met dat hele mooie etiket. Maar luister, 22 jaar, dat gaat er wel gek uitzien. Oh, het is heel heavy. Ja, je hebt heel veel. Oh, het is een hele heavy warm. Is het lekker, die bal? Heerlijk. Echt waar? Ja. Oh, het is net een nasi-bal. Lekker, What is it called? Arancina. Veel te veel. Je kan ze ook klein maken. Dus. Ja, small ones. Ja. Wel leuk. Orange wijn. Ik hoorde net dat dit helemaal hip is in Amsterdam. We krijgen echt heel veel eten. Dat komt er ook nog weer aan. Oh, Ik ga over naar Wips nu. Naar Wips. Nou, ik heb die... Oh, een beetje die fruitsie, zei hij. Hé, maar luister, oh ja, ga door. Nee, zeg maar. Nou ja, ik ben zo benieuwd hoeveel die man drinkt per dag. Hoeveel glazen. Oh, sorry. Vraag jij dat eens? How many glasses wine do you drink every day? Me, myself, Ja, en I. I would say 2. Oh, niet zo. Two bottles. No, two glasses. En Joe, wat drink jij? Hoeveel glasses? 6 each day. 6. Nee, Ja. geen 6. 4. Een bottle. Nee, 6. Een bottle. Papa, ik denk dat wij gewoon... Wij zitten gewoon hele dure wijn te drinken. Nee, en ik denk dat wijn zo hoort te zijn zoals wij nu proeven. En niet zoals wij gewend zijn. Nee. Dat klopt. Doe jij zachtjes aan, joh. Je houdt dat nog nooit vol. Die longen die blijven halen. Het schijnt heel goed te zijn. Oh. Hey, had jij die andere helemaal op dan?
Deze schijnt heel lekker te zijn, zegt Maxime. Maar ik denk dat we die vermoed ook even moeten proberen. Oh, deze is goed. Het zakt zo in je benen als je gaat ja? lopen. Oh, jezus, dan moet je blijven zitten. Blijf Nou, zitten. dat kan wel wat worden. We krijgen nou de tweede ronde. Nou, dan kunnen we direct kruipend naar die bus. Ja, en de kinderen dan, die moeten verzorgd worden, hè? Ja, die moeten ons gaan verzorgen, denk ik. Oh, cannoli. Cannoli ricotta. Oh, dat is zo lekker. Oeh. Ga weg. Ja, maar ik kijk nooit dat Kitchen Roots. Die jongen is ook even een paar dagen van de straat. Even weg van die kalla's. Was het er een heel? Nou ja, ik ga het gewoon proberen. Tiramisu lijkt me heerlijk. Ja, maar die wil ik ook graag proberen. Oh ja, meid. Oh, Jaap. Die moet je pakken. Oh, Maxime. Het is werkelijk een droom, deze. Oh, wat is die zwaar. Is dat dit? Is dat dit? Nou, het is zo lekker, deze. Oh. Oh. Wat zit erin dan? Oh. Oh. Ik denk dat we die achterlaten, niet meer meenemen in de bus. Ja, dat is ook wel heel... Dit is zo lekker. Ik ben helemaal voldaan. Ik vond het een enige excursie. Zij willen nog even naar het winkeltje, Maxime. Dat was mijn favorite. Sari. Mag ik ook even naar de toilet? Ja, zeker. Moet nog 1,5 uur in die bus? It's a present for my father for the Christmas. Ik kon in de stad niks vinden en het is natuurlijk een hele moeilijke man. Dus ik dacht, nou weet je wat, als we dan toch wijn gaan tasten... dan kijk ik wat hij het lekkerste vindt en dan geef ik dat als cadeau. Wat? Zo plas. Dit helemaal zin. Oh, godver. Plassen zeer. Zijn jullie klaar? Ja, bijna. Nou krijgen jullie zo'n mooie doos eromheen. Ja, dat weet ik. Ja. Nou, ik niet. Special, ja, maar ja, wij zijn special. Oh, that's sweet. Wat, hè? We krijgen honing mee Oh, voor, lekker. voor die meiden. Oh, wat heb jij veel. Ja, 4 flessen. Ja, nou ja, luister. Wij hebben ook rode wijn erbij genomen. Want wij drinken normaal geen rode wijn, maar deze was zo goed. Oh. Nou, ik voel het wel een beetje in mijn hoofd. Ja. Ja, toch wel. Maar niet zo erg als papa. Die is helemaal naar de getter volgens mij. Ik doe denk ik even mijn ogen dicht straks. Vakantie is leuk, maar ook vermoeiend. En rode wijn maakt rozig. Helemaal als je al een paar dagen onderweg bent.